Naar eigen zeggen speelden alle verdachten maar een kleine rol bij het grote drugslab van Westdorpen. Maar wat vond de rechtbank vandaag? Het waren niet de grote bazen die daar helemaal boven staan, maar het waren ook niet de kleine jongens. En verder in deze uitzending. Formule 1 racen op je zolderkamer. En plastic uit poepresten. Goedenavond. Zelf hielden de verdachten vol dat hun rol maar heel klein was geweest. Maar volgens de rechtbank waren ze allemaal wel degelijk onmisbaar voor de productie van crystal meth in het grote lab dat werd ontdekt in Westdorpen, november vorig jaar. En dus kregen ze celstraffen opgelegd tot 4,5 jaar vandaag. Verslaggever Eva de Schipper is bij de rechtbank in Breda. Eva, dat zijn best forse straffen. Hoe komt de rechtbank tot deze uitspraak? De rechtbank die gaat ervan uit dat die rol van deze mensen veel groter is dan dat ze daadwerkelijk beweerden tegen de politie. Want zij hebben constant verklaard dat zij een kleine rol hadden, dat ze bijvoorbeeld klusjesman waren in de loods, dat ze schoonmaker waren. En een van de Mexicaanse verdachten die beweert zelfs dat hij vanuit zijn geboorteland naar Nederland is gehaald om de waterleiding in het lab te repareren. De rechtbank die gelooft hier helemaal niets van en die zegt: jullie waren stuk voor stuk onmisbaar bij de productie van grote hoeveelheden crystal meth. En wat ook opviel is dat vorig jaar eind november, toen die inval plaatsvond, toen was het lab nog volop in bedrijf. Op 30 november 2020 wordt door een tip een drugslab ontdekt in Westdorpen dat nog volop in bedrijf is. Er blijkt op grote schaal crystal meth te worden geproduceerd. In de loods worden 278 zogenaamde kristallen gevonden en 350 liter methamfetamineolie. Ter plekke worden 5 mannen aangehouden, 3 Dominicanen en 2 Mexicanen. 2 maanden later wordt nog een man uit Tilburg aangehouden. De rechtbank in Breda acht ze allemaal schuldig. Het waren niet de grote bazen die daar helemaal boven staan, maar het waren ook niet de kleine jongens die ze nu hebben opgepakt. En die 5 die hebben dus allemaal 4 jaar gekregen. En die 6e verdachte die had ook nog eens een hele andere rol dan deze 5. Want die stond daar niet te produceren, maar heeft wel alles geregeld om het te kunnen produceren. Hè, de afzuiginstallatie, de elektriciteit, noem maar op. En die had ook nog eens een keer ruim 1 kilo amfetamine bij hem thuis liggen. Dus daarom is zijn straf hoger dan die andere 5. Eva, dit zijn dus de mensen die volgens de rechtbank de crystal meth hebben gemaakt. Hoe gaat het nou verder met de mensen die de loods waar dat allemaal gebeurde hebben verhuurd? Ja, dat zijn een man en een vrouw, dat zijn de eigenaren van het terrein. En zij zijn ook eerder al aangehouden. Zij zijn ook nog steeds verdachten. En het OM heeft laten weten dat zij de uitspraak van vandaag van deze zaak wilden afwachten. Dus daar zal waarschijnlijk spoedig een beslissing worden genomen. De verdachten die vandaag de uitspraak hebben gehoord, dus die 6 verdachten, die hebben nog tot over 2 weken om eventueel in hoger beroep te gaan. Eva de Schipper bij de rechtbank in Breda, dankjewel. De huisartsen in Zeeuws-Vlaanderen weten nog niet of de nachtsluiting van de huisartsenpost in Oostburg definitief moet worden. Tijdens de afgelopen maanden was de post 's nachts dicht en moesten mensen naar Terneuzen voor spoedzorg. De proef wordt nu verlengd om meer informatie te verzamelen. Voor de zomer moet de knoop worden doorgehakt. Studenten van de HZ in Vlissingen verzamelen met de actie Rendier cadeautjes voor kinderen die bijna nooit iets krijgen. En het loopt storm. Ik dacht, nou, er staan 2 tafels, die komen dan misschien net vol. Maar nu ligt er eigenlijk meer dan ik had kunnen denken. Door die cadeaus neer te zetten word je eigenlijk bewust van dat er armoede is in de wereld. Dat er ook kinderen zijn waarbij het niet vanzelfsprekend is dat zij een cadeautje ontvangen met kerst of met Sinterklaas. Het zijn nu nog heel veel cadeautjes wat ik heb gezien voor de leeftijd 0 tot 12. Maar we willen ook oudere kinderen, dus tot 18, erbij betrekken. Hoi, ik ben en ik ben een gevaarlijke pedofiel. In Hulst zijn deze week meerdere handgeschreven briefjes bij mensen in de brievenbus gestopt. Met wisselende boodschappen. Stop de mindcontrole nu. Bel de Amerikaanse ambassade. Ik ben Jezus Christus en ik hou van geile kinderen. Jessica voelde zich in eerste instantie bedreigd door het briefje, maar was al snel opgelucht toen ze ontdekte dat meerdere mensen een boodschap hebben gekregen. Het is volgens mij heel erg een schreeuw om aandacht. En ik vind het heel erg sneu eigenlijk als je op deze manier mensen lastig valt. Dus het zou fijn zijn als die professionele hulp kan krijgen. De gemeente laat weten dat er inmiddels hulp is ingeschakeld en dat wordt geprobeerd om een gesprek met de man aan te gaan.
Komend weekend zitten alle Formule 1-fans voor de buis. Want Max Verstappen strijdt dan om de wereldtitel. Maar hoe zijn Max en die andere coureurs eigenlijk zo goed geworden? Nou, vaak omdat ze niet alleen op de racebaan, maar ook thuis oefenen. Bijvoorbeeld in een simulator van het Tolse bedrijf SimLab. Je rijdt dus rond in een Ferrari GT3-auto op Zandvoort. En Zandvoort is exact zoals die in het echt ook is. Je voelt exact de grip van de banden, de remmen. Dat maakt het uiteindelijk gewoon heel gaaf. Mensen uit de hele wereld willen dat racegevoel meemaken en geven duizenden euro's uit om een simulator als deze op hun zolderkamer te hebben staan. Maar volgens Richard worden de sims ook door professionele racers gebruikt. Grosjean, Perez, Jos Verstappen. Dat zijn allemaal mensen die onze spullen gebruiken. En dan draait het om baankennis opdoen. Dus op het moment dat ze een raceweekend hebben en ze komen aan, stappen in de auto, dan weten ze meteen al hoe de baan eruit ziet. Ja, dat zijn dingen eigenlijk waar echte coureurs dit voor gebruiken. Echte coureurs, daar zijn er natuurlijk maar een handje vol van. Richard richt zich met zijn bedrijf vooral op de gamefanaten, zoals hij zelf. Maar hoe gebruiksvriendelijk is die simulator nou eigenlijk? Ik ga het nu natuurlijk ook even proberen. Ik ben heel benieuwd of ik dit kan. Autorijden gaat op zich altijd wel oké, maar dit is volgens mij wel andere koek. Dus daar gaan we. Oh. Oh, oh, oh. Ja, dat racen kunnen we toch maar beter aan Richard overlaten. Hij staat op en gaat slapen met zijn racesimulators. Ik ben wel gewoon altijd bezig met het verzinnen van nieuwe dingetjes. En schetsen en verantwoordelijk voor het ontwerpen en het designen in CAD. En ja, dus dat leeft en dat adem ik. En met die passie maakt de tolenaar anderen ook enthousiast. Carmen, we moeten echt naar huis gaan, hoor. Nee, ik ga echt nog niet weg. Ja, maar het is echt tijd, we moeten echt gaan. Nee, ik blijf hier. Ik ga vast. Ik zie je morgen Oké, wel. doei. Doei. Vanwege een corona-uitbraak in de gevangenis van Dordrecht ging vandaag een belangrijke rechtszaak niet door. Bij de rechtbank in Middelburg zou gesproken worden over een schietpartij in Middelburg van augustus vorig jaar. De verdachte, die dus in die Dordtse gevangenis zit, zou het 21-jarige slachtoffer in haar hoofd hebben geschoten. De rechtszaak is nu verplaatst naar 7 januari volgend jaar. Kroonprinses Amalia is 18 geworden en bij haar diers door het hele land vieren dat deze week met een speciaal voor haar gecomponeerd stuk. Vandaag de eer aan Janno den Engelsman om de carillionklokken van Zierikzee, Middelburg en Veren te laten klinken. Nou, ik ben daar heel trots op. Het carillon is toch een openbaar instrument. Het is ook echt eigenlijk een Nederlands instrument. Het is al honderden jaren oud. Dus het past wel een beetje bij het Huis van Oranje en de kroonprinses en muziek. Morgen dan staan de carillons op Tolen op het programma. Afbreekbaar plastic maken uit afvalwater vol met poep. Dat klinkt onwaarschijnlijk en ook zeker een beetje vies, maar het wordt wel mogelijk in de toekomst. Waterschap Scheldestromen laat samen met 4 andere waterschappen een proeffabriek bouwen bij Dordrecht, waar de grondstof voor dit bioplastic gemaakt gaat worden. Wij willen bioplastic maken wat automatisch afbreekbaar is en op die manier willen wij afkomen van ons aardolieplastic. Fossiel, aardolie, plastic in grote getalen uit zeg maar de verkeerde hoek willen wij omturnen naar bioplastic wat komt uit onze afvalwater. En dan zijn we af van dat fossiel. Dat is de kern van de gedachte. Waterschap Scheldestromen neemt ook deel aan dit project vanwege de maatschappelijke verantwoordelijkheid. We doen dat dus namens de burgers. We proberen dat ook zodanig in te vullen. En wij zijn het eind van de keten met ons afvalwater. Het bioplastic wordt in eerste instantie gebruikt in de agrarische sector. Denk bijvoorbeeld aan landbouwplastic waar je over het land kan leggen, zodat je minder pesticiden en water nodig hebt om de gewassen te laten groeien. En het daarna weer erg handig is dat je het gewoon kan onderploegen, omdat het plastic gewoon super afbreekbaar is. De proeffabriek die momenteel wordt gebouwd is een belangrijke schakel in het proces.
komend jaar gaan we vanaf februari een jaar draaien en gaan we genoeg kilo's materiaal maken, zodat we afnemers van het plastic kunnen gaan testen wat zij echt met dit plastic kunnen. Dat is het belangrijkste. Korving is daarnaast ontzettend blij met de 5 waterschappen die deelnemen aan dit project. Allereerst zijn zij de grondstoffenleverancier, dus dat is belangrijk om de bioplastic te maken. En zij durven ook hun nek uit te steken om deze stap te doen. Om die, financieel gezien, om die hele ontwikkeling naar de markt toe te krijgen. En om over dit frisse onderwerp door te praten is hier verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, ja, plastic uit poep halen, uit dat zuiveringsslip. Hoe gaat dat dan precies in zijn werk? Ja, dat is een heel pittig proces, maar ik ga het zo simpel en kort mogelijk proberen uit te leggen. In rioolwater zit echt van alles en daar zitten dus ook vetzuren. En er zijn bacteriën die eten die vetzuren en die slaan die op. Dan is het weer mogelijk om die opgeslagen vetzuren daaruit te halen, daar een bepaald poeder van te maken, wat je weer als grondstof kan gebruiken voor plastic korrels. En dat zijn dus plastic korrels die biologisch afbreekbaar zijn, dus biologisch afbreekbaar plastic. En dat is een cruciale stap volgens het waterschap. Ja, die 5 waterschappen die dit nu gaan doen, die gaan dus een fabriek bouwen en dat biologische plastic ook uiteindelijk natuurlijk verkopen. Worden ze dan een soort commerciële bedrijven? Nee, zij zien dit niet als een nieuwe inkomstenbron, zij zien dit echt als een essentiële stap voor het milieu. Nou, en betekent dat dan in de toekomst dat er dus ook geen slecht plastic meer in de natuur terecht kan komen? Nou, op termijn kan er dus vanuit dit slip biologisch afbreekbaar plastic gemaakt worden dat ook gebruikt kan worden als verpakkingsplastic. Maar dat duurt nog wel even, dus recyclen is en blijft het belangrijkste. Je moet het eigenlijk een beetje zien als een biologisch vangnet. Mocht straks dat biologisch afbreekbare plastic toch in de natuur terechtkomen, dan wordt het tenminste afgebroken. Niels Schuurbiers, dankjewel. Het was heel lang grijs weer en vrijwel overal viel ook nog een tijdje regen. En opklaringen waren ook niet van de partij vandaag. Morgen is het ook bewolkt en zijn er dan lange perioden met regen. Zaterdag wordt het een ietsje minder natte dag. Maar daar is dan ook alles mee gezegd. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd op onze vernieuwde website omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.